zondag 9 november. De allerlaatste parkeerplaats gekregen in Kaproen. En met de bus naar de Gondel. Want het is een verdomd end lopen. En nevel die trekken weg. En het is... Ik vrees dat het boven echt helemaal strak blauw is. Aangekomen op 1976 meter. En normaal gesproken moest je hier alle dagen met de gletsjer 2 omhoog. Maar sinds vandaag is de Langwietbaan geopend. En wat zeggen de Oostenrijkers met dit weer? Untengrau en open blauw. En in Zellamzee hebben ze wat pech, want ja, die zitten in de nevel, in de bewolking. Nou, ik sta voor de laatste keer nu eventjes op de Kietsteinhoorn. Want morgen dan vertrekken we weer eens naar Nederland, kijken hoe het daar is. Hier zijn de condities met vergelijking met gisteren enorm verbeterd. Het water zeg maar, wat in de sneeuw zat, dat is eruit getrokken. Het is fantastisch en je hebt eigenlijk weer gewoon weer poelversnee tot je beschikking. Einde van de dag op de Kietsteinhoorn. Maar niet alleen het einde van de dag, ook het einde van de periode dat ik hier geweest ben. Dus ik ga afsluiten. Het was weer een fantastische dag. En ik hoop echt, als ik een volgende periode hier ben, dat de lager gelegen gebieden sneeuw hebben. Dat we daar kunnen skiën. En dat we daar ook maar veel opnames mogen maken. Nou, volg ons ook ondertussen. Gewoon op www.skiweldbriesenthal.nl. En we houden je op de hoogte. En ik zou maar zeggen, de groeten.